Binnen, zo heet het nieuwe restaurant in Drachten. Wij willen ons met binnen eten en drinken niet richten op alleen puur commerciële zaken, maar we willen ook graag wat doen voor een goed doel. Daarom hebben we gekozen voor Wortschouw. Wat de bedoeling is, vanavond hebben we niet gekozen voor cadeaus of bloemen, maar alle giften die vanavond door de genodigde gasten gegeven worden, die zijn ter bate van Wortschouw. En gedurende het jaar willen wij een activiteitencentrum bouwen in Sierra Leone en daar hebben we €10.000 voor nodig. En daar zullen wij verschillende acties met binnen eten en drinken voor houden. In plak van een openingsblomke krijgt deze eigenaar dus yield. En dat yield gaat naar Wortschouw. Friesland voor Wortschouw verzels. Friesland voor Wortschouw!